Dan ben ze 10 jaar uit en dan mogen ze zich al Nederlands kampioen noemen. En niet in zomaar een onderdeel, maar in de motorsport. Het is bijna niet voor te stellen, maar Romano Aspers uit Herkenbos kreeg het voor elkaar. Afgelopen zondag werden hij in het ganse noordelijkste puntje van Nederland in Delfzijl Nederlands kampioen. Dat ze het motorcrossen al op jonge leeftijd in de vingerskens hebben, dat bewijst de 10-jarige Romano Aspers uit Herkenbos. Voor de tweede keer op rij is hij in zijn klasse Nederlands kampioen geworden. En dus was het feest toen hij afgelopen zondag in Delfzijl over de streep kwam. Eerder deze zomer troffen we team Aspers aan bij een motocrosswedstrijd in de Brabantse plaats Lierop. De jonge motocrosser uit Herkenbos was hier met zijn hele entourage neergestreken. Op een racedag komt hij 2 keer aan de bak. We zijn hier nu in Lierop en ik moet daar crossen we de eerste mandje. Wie ga je dit tot nu toe dit seizoen? Het gaat goed, ik heb veel wedstrijden gewonnen, alleen en vorige week in eerste zondag uitgevallen, de motor kapot was. Oh, wat gebeurde er? Ik moest nog 1,5 rondje. Ja, de veel motor in de vlotte bleef hangen. Dus geen sprint meer? Ja, de benzine was helemaal op. Ja, maar dan rit ze zelf gewoon. Dan ja, heb ze gewoon pech. Ja. En wat verwacht ze van vandaag? Ik verwacht wel te goed gereden. Succes! Dank je. En goede voorbereiding is al de halve race. Zonder een goed afgestelde motor lukt het natuurlijk niet. Maar als Romano dan eenmaal aan de start staat, zal er het toch helemaal zelf moeten doen. Hij heeft al veel races gereden, maar het lijkt me wel een spannend moment, of niet? Ja, dat zeker ja. Dan zal we daar moeten afwachten als ze rit. Is ze dan zelf ook zenuwachtig? Het gaat. Hij heeft het zelf allemaal onder controle, dus hij heeft het echt onder controle zelf. Dus dat gaat wel goed komen dadelijk. Hij heeft al zelf wel spanning, denk ze. Nee, hij is gewoon rustig. Hij blijft gewoon rustig. Hij blijft echt rustig, Romano. Nou, dan zien we dadelijk als dadelijk de starthek vult. Ik ben super trots op mijn kleinkindje. Ja. Hij doet het goed, hè? Ja, heel erg trots ben ik erop, ja. Zit je er veel bij zo bij de races? Ja, toch wel. Ja, ik ga elke wedstrijd binnen met, ja. En is dit ook een spannend moment? Ga je het nu starten? Ja, dat is ook spannend, ja. Voor weg zijn te maar ook een beetje bang. En dan is het tijd voor het echte werk. De start is een belangrijk onderdeel van de hele race. Je doet een voorspelling wie de hoogste oppakt. Ja, dan gaan we kijken of inderdaad het gaat gebeuren. En dan zijn ze weg. Maar hier in Liesel heeft Romano geen goede start. Hij zou gedurende de race een achterstand groot moeten maken. Als hij uit de bos komt, heeft hij het hele veld al ingehaald en riet er op een eerste plek. Die zal hij nimmer kwijtraken. De motocross is niet zonder gevaren en ook in Liesel gaat het wel eens mis. Niet iedereen haalt de finish. Romano laat zich niet afleiden door de valpartijen. Hij is in zijn element en springt weer over de heuvels dan alle andere deelnemers.
Het ging goed, alleen jammer van de start hoor, ja. Maar het ging toch goed. Wat gebeurde er bij de start? Ik leed hem aanrollen. En dus toen wou ik gas geven, maar toen deed er een beetje beur. Dus toen zoek ze allemaal biedig weggereden, maar dat hebben ze meteen in de eerste ronde weer teruggeknokt. Hè? Ja. Maar even de modder even afwassen of laat ze daar zitten tot het eind van de dag. Ja, even afwassen. Even het zijn doet uit. Ja. In Delfzijl kunnen we ook met kijken met de race. Romano heeft hier een GoPro-camera op de helm en die registreert de hele race. Het is de kampioenswedstrijd en nu moet het gebeuren. Romano is goed weg, maar ligt niet meteen vanaf de start op kop. Voor hem rieën nog 2 andere tegenstanders en dan gaat het mis. De crosser voor hem komt ten val en Romano kan hem nimmer ontwijken. Hij slijt over de kop, maar staat meteen weer op de been. Binnen een paar seconden zit hij weer op de motor en kan de race vervolgen. Maar nu is de achterstand wel nog groter. Romano is bezig aan een spectaculaire inhaalrace. De ene naar de andere deelnemer gaat er voorbij. Als de race erop zit en de finishvlag valt, rijdt Romano vooraan. Een eerste plek en dan is hij Nederlands kampioen. Na een lange rit van nu Delfzijl wachten voor hem thuis in Herkenbos op. En daar is inmiddels het hele huis versierd. Het Nederlands kampioenschap wordt uitgebreid gevierd met allemaal vrienden en bekenden. Nou, ik zie ballonnen, een vlag met Romano Aspers, 2 modellen van mijn bierdopjes. Ik hoopte maar top 5 te komen, maar dan waren we al kampioen. En wie is het gegaan vandaag? Hoeveel mansjes heb je gereden en wie is de beste geworden? Ik heb eerst een tiettraining gehad, de tweede tiet. En daarna heb ik eerst een tweede mansje heb ik allebei gewonnen. Ik was ook behoorlijk zenuwachtig, moet ik zeggen. Maar hij heeft het toch wel goed gedaan, hè, jong. Nou, ik heb de motor goed gemaakt, dus alles goed nagekeken. Dus ja, liep goed, dus 2 keer eerst, en daar ben ik heel blij met. Romano zei het gewoon van ja, als er stottert of zo gaat, ja, dan ga ik op onderzoek goed, dan ga ik proberen het op te lossen natuurlijk. Maar ja, hij zei dat altijd, dus ja, dan probeer ik altijd een oplossing te vinden. Meestal dan klopt dat ook als dat. Dat klopt altijd, wat hij zei, ja. Ja, soms heb ik wel een goede start en dan heb ik nog een rietje weg. En dan geef ik een gas. En als ik niet slecht bij zit, wil ik winnen. Dus Per se. ja. Heel snel naar voren gereden als het gevallen was. En ja, wie makkelijk dat het ging allemaal, dat was gewoon super. Wat bestig van Romano? Ik ben hem zijn paardenjongen. Mijn zoon deed het vroeger ook gedaan en ja, dat is niet verder mee gegaan. En ja, nu komt hij. En hij heeft echt, ja, voor ons dan talent, zeg maar. Hij schiet er gewoon boven de hoed. Dus het is ook een levenbrief van dichte motorsport. Ja. Ik heb dat zelf 30 jaar gedaan. Ja. En hij heeft mijn broer dat ook gedaan dan, hè. En ja, dat is eigenlijk overgeslagen naar hem. Dus is Romano nog beter dan dat Geer vroeger was? Toch ongeveer net als Ruuke. Volgend jaar gaat hij zwaarder krijgen, dan gaat hij ADA krijgen. Dan gaat hij de EK's rijden en de ONK's. Dus het tempo ligt toch wel echt een stuk hoger en ze is toch wel een stuk ijler, ja. Ik ben gewoon volgend jaar gewoon nog 85 hoog en dan moet ik tegen jongens van 14, 15 rijden.
En dan ben ze dus eigenlijk, ja, werd ze dan 11. Ja, En wie kunt betesten dat al zo'n jong kind staan? ja, veel oefenen. Hij zei gewoon, papa, ik werd volgend jaar weer kampioen. Dus hij zei het gewoon, ik werd weer zetten. Dus, maar die mensen moeten gewoon veel aanrijden. Ja, het blijft gewoon aan de 8 uur plekken. Dus dat is wel goed. Dus, huh? Of nee, het Ja, we doen niet echt veel trainen. We rijden alleen we rijden woensdags door de wijkslijn trainen en verder is niks. En dat is dat om Nederlands kampioen te worden. Ja. Ja, ik zeg echt het klover, ik ken het gewoon. Ja, kijk zijn postuur. Kijk hier zijn postuur. Ik ken het, ja? Of niet? Van jaar, weer? Wat? Ja, Romano het Herkenbos, dus weer Nederlands kampioen. En toen hij gaat nog rijden tegen kinderen die eigenlijk veel aier zijn dan hem. Dus hij zelf moet nog 11 weren en dan gaat hij eigenlijk rijden tegen mensen van 14, 15 jaar. En is dat niet te vroeg dat ze zo'n jongen zo snel in zo'n... Nee, kijk maar naar onze Max Verstappen. Dat is hetzelfde gebeurd, ook tussen aier en gelijk gewoon nog gewonnen. Dus ik denk dat een mens, die heeft zoveel talent, dat kind best met die eieren met. Ik denk dat we zelfs met volwassenen met kind. Ja, en dat is het ook natuurlijk weer een heel nieuwe uitdaging. Hè? Misschien dat ze dan niet elke race wint, maar dan hebben ze tenminste wel gaan ze weer in het leren. Hè? Ja, dan gaat het leerproces ook verder. En dat hebben ze gezien bij Max. Die heeft wel een keer goed kunnen verrassen, omdat ze geen rekening met hem houden. Maar nu hij hem dus recht goed in de gaten. Nu wordt dat veel moeilijker, maar hij zit toch constant bij de eerste 10. En ik hoop dat het een moment ook gaat gebeuren, dat ik hem gewoon dadelijk bij de eerste 10 steeds te zitten. Ja. En dan steekt er weer door het volgend jaar, dat zal ze zijn. En zo gaat sporttalenten weer over de eigen regio, hè? Waar we langzaam weer eens aan toe. Hè? Ja, het is zo, wie meer in onze eigen regio gebeurt, wie meer TV11 ervan kan brengen. En als we dan ook nog het geluk hebben dat de pap zelf de beelden maakt, nou dat is wat TV11 een keer wil. Zelf even de beelden maken, stuur ze op, 4 zenden ze uit.